Wij zijn het finance team van Dumen Orange the Netherlands en dat is een vermeerderingsbedrijf in het Westland. En wij zitten voornamelijk in de chrysanthen, de calanges, calendiva's, rozen. Dat was een heel lang project waarbij uithoudingsvermogen cruciaal was. En de belangrijkste kenmerk inderdaad waarom het zouden zijn, is inderdaad de zelfstuurheid van het team. Waarbij je in goede en slechte tijden, waar er dus ook wel eens gevochten wordt, en het vechtelement niet heeft bestaan. Ons orderpakket om te zetten naar een nieuw orderpakket en tegelijkertijd ons financieel pakket ook weer naar een nieuw financieel pakket. Dus dat waren eigenlijk twee projecten in één. Ik vond het zeer interessant om daar voor de jury ons te presenteren. Oké. Dus ja. Is dat een beetje bescheidenheid? Ja, het is Westlandse bescheidenheid. Ja? Wij zijn een bescheiden team en ik wens de jury ook heel veel succes om de juiste beslissing te nemen, want het zal dus een lastig pakket zijn. Wij zijn van het finance team van Le Grand Nederland BV. En Le Grand Nederland BV maakt onderdeel uit van Le Grand Groep. Dat is een multinational uit Frankrijk, beursgenoteerd. En de wereldwijde specialist op het gebied van elektrotechnische en digitale infrastructuuroplossingen voor ingebouwen. We hebben op het gebied van processen, IT en gedrag allerlei stappen gezet. En ik denk dat dat de voornaamste reden is dat wij kanshebber zijn op de award. Ja. Ik las ook iets over business partners. Daar hebben we inderdaad een aantal belangrijke stappen in gezet. We zijn echt van meer traditioneel administratief gericht naar business partner gegaan. In die zin meedenken en support leveren aan andere afdelingen. Denk aan commercie, denk aan operations. We hebben een heel dynamisch team, flexibel. En wat we zelf ook heel belangrijk vinden, een hele fijne werkomgeving. We hebben ook foto's laten zien tijdens de presentatie over onze afdelingsuitjes, bedrijfsuitjes. De manier waarop wij de afdeling versieren bij bepaalde thema's. Welk team heb ik hier voor me? Wij zijn het finance team van Sakura Fintech Europe. Het is een team om ontzettend trots op te zijn. En ik denk dat wij echt wel in aanmerking komen om finance team of the year te worden. Als ik naar het team kijk, dan zijn dat allemaal personen om trots op te zijn. Het bedrijf maakt medische apparatuur voor kankerdiagnose. En onze klant staat eigenlijk gemiddeld standaard in een mooie witte jas. Komen we extra vragen. Oh, kunnen we ook nog even dit, ook nog even dat en even zus. Geen probleem bij het team, ze doen het, ze pakken het op. Hoeveel kans maken jullie, denk je? Ja, ik denk ontzettend veel kans. Als je ziet hoeveel werk wij hebben verzet in een enorme complexiteit, ja, dan kan er maar één de winnaar zijn en dat zijn wij. Yeah! Met welk team sta ik hier? We staan hier met het team van het Financieel Shared Service Center van Universiteit Leiden. Universiteit, dus allemaal slimme mensen, denk ik? Het zijn allemaal slimme mensen, ja. Okay. Heel goed. Wat maakt nou dit team zo bijzonder? Nou ja, het is een bijzonder team omdat het een gemêleerd team is. Er werken wat oudere mensen, steeds meer jonge mensen eigenlijk ook. Ja, en je ziet eigenlijk dat dat heel aanstekelijk werkt. De ouderen gaan dat eigenlijk ook steeds meer, krijgen er steeds meer energie van en pakken ook veel nieuwe dingen op. Ik zag hier ook ergens dat medewerkers 2020 proof. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, 2020 proof betekent eigenlijk dat je ook als financial gewoon open staat voor innovatie. Dus ICT gaat toepassen, erover nadenken hoe kan ik ICT inzetten als toegevoegde waarde in mijn werk. Dus eigenlijk ben je iedere dag ben je constant eigenlijk bezig met hoe kan ik verbeteren. Wij zijn het finance en control team van der Landen. En eigenlijk maar een klein deel, want we zijn hier met z'n dertienen. Maar in totaal zijn we met meer dan 200 man wereldwijd. Oké, en wat doet Van der Landen? Van der Landen is actief eigenlijk in drie marktsegmenten. Hè. Eén is bagageafhandeling of airports. Hè. Dus het automatiseren zeg maar, van het complete bagageafhandelingssysteem. De tweede markt waarin we actief zijn is, wij noemen dat warehouse automation. Hè. Dus het volledig automatiseren van magazijnen. Automatische order picken bijvoorbeeld, hè, even in andere woorden. En wij zijn de derde markt waarin we actief zijn is de parcel. Hè, dus dat zijn de sorteersystemen hè, bij de grote pakketdiensten. Bij Van der Landen hebben wij een enorme groei meegemaakt. Sowieso al de afgelopen jaren. 25% omzetgroei, hè, 1000 mensen, nieuwe mensen erbij. Maar daarnaast, naast die enorme groei
nog extra uitdagend heeft gemaakt, is dat we overgenomen zijn door Toyota. In een projectorganisatie heb je regelmatig verrassingen. Hè? Vooral als je werkt in een bedrijf als Van der Landen met allemaal nieuwe technologieën, in nieuwe markten, bij nieuwe klanten. Dat is al een hele uitdaging. En daarnaast krijg je dan nog grote implementatieprojecten, zeg maar, die je wereldwijd met alle finance en control disciplines moeten doen. Kansai!